We zijn nooit alleen, zelfs niet tijdens de lockdown. Toen het avond was op de eerste dag van de week, kwamen de discipelen van Jezus bijeen op een plaats met de deuren op slot omdat ze bang waren voor de Joodse autoriteiten, Johannes 20 vers 19. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Angst, ontmoediging en een gevoel van een sombere toekomst. Dat is een beschrijving van de gevoelens van de 11 discipelen van Jezus met Pasen. Niemand is blij, waarom? Er was geen idee, niemand geloofde zelfs dat Jezus was opgestaan. De opstanding van de doden, dat is absurd, heeft nooit plaatsgevonden en zal nooit gebeuren. Als een mooi sprookje om te horen. Het is niet verrassend dat ze die avond het gevoel hadden dat ze voor zichzelf moesten zorgen. Verstopt achter gesloten deuren, bang voor iedereen. Het is begrijpelijk dat de bevolking hen al herkende als volgelingen van Jezus. Nadat Jezus was geëxecuteerd, zou het hun beurt zijn om als volgende te worden vermoord. Doodsbang waren ze, hoewel ze vol angst waren, baden ze met heel hun hart, was dat hun ontsnapping. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de mooie familie van die tijd, Kiesje, Batera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten, tot u bid ik en ik vraag. Strek uw liefdevolle hand naar mij uit. Omdat ik weet dat je altijd aan mijn zijde staat. O mijn God, luister. Mijn gebed voor jou. Geef en toon uw kracht. Wees standvastig en versterk mijn geloof. Maak mij tot uw trouwe dienaar. Zodat ik kan leven. Altijd aan uw zijde. Omdat ik het weet, weet ik het zeker. O God. Alles op deze wereld, zonder u Heer, alles zal zinloos zijn. O mijn God, luister. Mijn gebed voor jou. Alles veranderde echter toen Jezus plotseling verscheen. Met hun eigen ogen zagen ze Jezus. Wat zijn de gevolgen? Angst verdwijnt plotseling en wordt vervangen door vreugde en vrede. De gebroken geest werd hersteld omdat Jezus, opstanding bewees dat al zijn leringen waar waren. Dat al zijn beloften vervuld worden. Dat ze de ware God volgen en op de goede weg zijn. Als Jezus leeft, betekent dat dan niet dat hij hen altijd en overal zal vergezellen? Ze hoeven niet langer alleen te lopen. Wij hebben Jezus inderdaad nog nooit van aangezicht tot aangezicht gezien, zoals de discipelen. Is zijn aanwezigheid echter niet werkelijk? Hebben wij zijn hulp niet vaak ervaren? De problemen van het leven zorgen er vaak voor dat we onszelf opsluiten en Gods aanwezigheid niet beseffen. Laten we opstaan. Laat angst ons niet beheersen. Breek het slot van wanhoop. Laten we achter de gesloten deur vandaan stappen. Kijk, we zijn niet de enige. Jezus leeft. Hij is aanwezig en klaar om ons naar de toekomst te vergezellen. Licht, hoe klein ook, kan zelfs de donkerste duisternis verdrijven. Amen. De inspiratie van vandaag, als het licht plotseling komt, zal de duisternis verdwijnen. Kepadamu ku berdoa dan ku pinta, ulurkanlah tangan kasih-Mu padaku, karena ku tahu Kau selalu di sisiku. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu. Tabahkanlah dan kuatkanlah imanku. Jadikanlah aku ini hamba setiamu, agar dapat aku hidup